Dik een uren voor de wedstrijd komt de familie van Leeuwenwestra teleurgesteld bij uw camera. Ze had kaarten om binnen te komen, maar haar hondje Snowy wordt zin houden. Ik ben 4 dagen van hoen en je is hier midden in je lon en bij mij er net in. Nou, ja. Ja, nou moet het hondje buiten staan. Het is of allemaal eruit of het hondje buiten laten. Dus we moeten nu een keuze maken wat we nou gaan doen. Zullen wij maar op het hondje passen? Nou, als dat kan, heel mooi. Nou, doen we dat. Nou, super. En dan hebben we drinken en snoepjes. Nou, dat we die in de tas. Daar gaan we. Hebben we samen een hoen. Nou, veel plezier. Ja, doei. Doei. Ja, is er hier dan. Mooi hoen. Nou ja, de familie is gelukkig. Wij passen er goed op. This morning, smile with the rising sun. Really bird, it's by my doorstep, singing sweet songs of melodies pure and true, saying, this is our message to you. Ja, daar komt er hoor. Ja, daar komt de baas gewoon. Daar gaat hij. Ja, daar gaat hij. Zie je? Nou, dat wil Leeuwen, maar hij zegt net naar Snowy om. Dan haast maar. De hoen had het overleefd. Ja, daar ben ik wel blij mee. Ze is ook nog vrolijk, dus het gaat helemaal goed.